pizza salami. Ah, pizza salami. Ja, meneer, minuutje, 5 minuutjes. Goedje. Ah, bravo, goedje. Lekkere salami. Voor die klant, hè? En goeiemorgen plakken. Allereerst wil ik de carnavalsmondagmorgen van harte feliciteren met dit geweldige jubileum. Proficiat mensen. Ik voel me dan ook ontzettend vereerd om een kleine bijdrage te mogen leveren aan deze maandagmorgen met een keerschaaf of zo. Jos, heel even, hebben we nog wat te eten? Ja, zeker. Kijk even in de koelkast. Er liggen nog wel een paar van die pizza's van gisteren. Pak je er nog maar lekker in van, met je? Oh ja, lekker pizza. Maar weet ze zeker dat die kilo's door die even aanvliegen met dat dieet, nee? Maak je toch nog maar geen zorgen over. Dat komt allemaal goed. Waar was ik gebleven? Iets met een keerschaaf of zo, ja. Makkelijker kosten ze mij niet maken, natuurlijk. Dus, ik aan het denken geslagen. Gelukkig gaat me dit altijd pierstig makkelijk af. Ik dacht, ik heb geen pizzakool meer. Ik heb geen koe meer. Nou hebben ze hier natuurlijk wel elanden, daar hebben ze er zat van. Maar die blijven niet stilstaan. En toen, mensen, toen gebeurde het. Ik kreeg een geniaal idee. Het cradle-to-cradle dieet. Huurt het goed, mensen? Het cradle-to-cradle dieet. Dat wil zeggen dat ik een manier heb gevonden om al die overtollige kilo's vet die er met diëten afliggen te hergebroeken. Geniaal! Zal ik me dan nog dat stukje daar even dan? Weet je wat? Pak ik er 2 als je dan zin in hebt. Maar als gij mij belooft om het echt tegen nemens door te vertellen, dan wil ik nou vanmorgen wel een tipje van de sluier oplichten. Gertie, we gaan nou leiden. Nou, ja, wel alleen een boek, hè? Alleen een boek. Oh, en zeg maar tegen Pietje Gelou dat het huidvlees voor het varkenskopbal onderweg is. Wat zegt ze mij? Afgeschaft? Het varkenskopbal afgeschaft? Ziet je helemaal besodemieterd? Wie verzint zoiets? Het werk... Maar wat naar afvallen dan? Wat nou afvallen, man? Ga ik toch sneeuw ruimen?